Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nouws en ja, het is een tijdje geleden, maar liefst zo'n 6 kilo geleden was ik voor het laatst te zien op het internet. Maar vandaag ben ik er weer. Normaal zou ik hier zitten met Suus, maar Suus is te druk met haar moederschap. Ik zie Suus natuurlijk wel nog heel veel, maar als we elkaar zien, dan worden er meestal geen filmpjes opgenomen. Dus binnenkort is zij weer erbij en ik ben vandaag tussen de examens door bezig met het uitpakken van een nieuw pakketje. Ik kwam een website tegen die allemaal pakketjes doen verkopen die zijn blijven liggen bij een postpunt. Dus pakketjes die nooit zijn opgehaald of geen idee wat ermee is gebeurd. Maar goed, die worden opgekocht en uiteindelijk weer verkocht. En zo'n doos heb ik dus gekocht voor 48 euro. En vandaag ga ik deze unboxen. De mensen die dit hebben verzonden weten niet wat erin zit. En ik weet niet wat erin zit. Dus ik ben wel heel erg benieuwd of het de 48 euro waard is. Of dat ik alleen maar AliExpress dingetjes ga krijgen. Ik heb geen idee. Maar ik was zo benieuwd en nieuwsgierig dat ik dacht van, dat gaan we doen. Zoals jullie kunnen zien is hij nog helemaal verzegeld. Ik heb al via de zijkant proberen te kijken. Maar dan vind ik eigenlijk alleen maar dit soort sliertjes. Dus ik heb er nog niet bij gekund. En ja, het is vrij licht. Dus ik denk niet dat er een goudstaaf in zit. Helaas. Kom eens even voelen. Hoeveel weegt het ongeveer? Nou, dit weegt denk ik zo'n 5 kilo. 5? Ja, denk ik wel. Hoeveel weegt een iPad? Minder. Ja? Ga je mij helpen om dit uit te pakken? Ja, dat is goed, dat vind ik leuk. Mijn lieve Sander, jullie kennen hem allemaal van de Instagram natuurlijk. Ik ga hem openmaken. Ja. Zien we dan meteen wat het is? Of zit hier zo? Geen idee. Volgens mij is het nog allemaal verpakt in kleine pakketjes. Oh, ik zie alleen maar AliExpress pakketjes. Maar dit is dus niet goed. Geen geld terug garantiebox. Alsjeblieft, San. Ik voelde net al iets toen jij even de camera aan het zetten was. Dan moet je dit voelen. Voel. Wat zou dat zijn? Dat zijn toch schoenen of niet? Oh ja. We gaan allebei een pakketje uitkiezen welke we mogen openmaken. Ja, ik weet dat daar al hele lelijke schoenen in zitten. Dat voel ik nu al. Zal ik ze openmaken? Maak maar open. Dan is het gedaan. Als ik die tijgerprint dan zie, hè. Welke maat? Nou, ik snap waarom het is blijven liggen. Wat? Nou, dat is helaas niet mijn maat, dus jij mag ze hebben. Nou, ik vind het helemaal leuk. Het zijn trouwens 8 pakketjes. Ja, deze. Ja, ik ben nu al benieuwd wat erin zit. Ja, maak hem open. Roomdecor zie ik al staan. Och, dat is zo'n TikTok-lamp. Oh, wie kijk hoe de doos uitziet. Ja, oh wat leuk. Oh, dat vind ik helemaal leuk. Die moet je neerzetten in de kamer, zo. En dan wordt het allemaal met een sterrenhemel belicht. Dankjewel mevrouw Gabriella Mihili. Uit Spanje. Uit Spanje. Ik ben er heel erg blij mee. Hoeveel heb ik nu nog? 47,50 euro te gaan. Oh, een kilo kook. Een brushwasher. We zijn pas naar Milieupark geweest en nou halen we alles weer op huis aan. Wat zit hier nou in? Oh, je kunt je kwads hierin schoonmaken. Ja. Geef mij eens het hele onderste pakketje aan de rechterzijde. Oh, ik voel het al. Kleding. Een nieuw t-shirt. Ja, let op. Niet Kan ik het aan? Het is wel mijn kleur. Het is een roze. Oh. Oké. Niet kijken. Draai je om. Ik ga het uitpakken. En Nee. dit is een crop top voor naar de festivalen. Oh, een mondmasker. Och, dit is een mondmasker. Met een penis. Oeh. Nou. Oeh. Nou, wat vind je ervan?
Hij is iets te kort. Oh, die stinken. Die ruiken naar mest. Oh ja, die ruiken echt een koeienmes. Naar koeienmest. Nou, die mag jij op. Gelukkig hoeven we ze niet meer. Oh. Die ruiken naar koeienmest. Normaal heb ik zus die dat doet voor mij hier. Mag ik de volgende? Ja. Mobile phone telescope. Heb ik nog altijd gedaan. Ik ook. Vind je het leuk? Ja, ik vind het leuk. Ik ben blij dat jij betaald hebt. Nou, dan wil ik dit pakketje. Want hier staat op: neem business card holder. Nee, het is gewoon een kaarthouder volgens mij. Het voelt wel een beetje als verjaardags, zo niet? Ja, vooral met die trui wat je aan hebt. Dat is wel een kinderfeestje. Oh, dat is echt voor kaartjes. Oh, die is wel fijn. Zal ik deze doen? Dan mag jij die grote doen. Het staat erop, kun je het lezen? Nee, wel weer iets uit Duitsland. Wat denk jij? Iets van een klein poppetje of zo. En? Het kan niet. En? Wat is dit voor ons? En de volgende is voor jou. Dit is de laatste volgens mij. Ik hoop dat dit mijn 48 euro waard is. Ik denk het niet. Maar goed, we zullen het zien. Ik zie al een bloemetje op roze en dat bloemetje is groen. En we hebben hier een mooi... Is het een tafelkleed of is het een jurkje? Het is een jurkje volgens mij, want het is 4xL. Het is zo'n nachtjapon. Een nachtjapon 4xL. En dit is in ja. Europese stijl gewoon maatje XXS. Nou. Ik heb ook nog niemand die dit past. Nee, niks vast. Het past. Hey, wat goed. Maar dat is wel een grotere maat dan alle andere dingen. Dit was hem. Nou, ik ben er gewoon eigenlijk stil van. Als er iemand is die dit leuk vindt en wil hebben, Kom het vooral halen. Gratis. Alsjeblieft. is dat mijn trofee. De volgende keer als ik weer mijn AdSense krijg uitbetaald, koop ik weer een nieuw pakket. Want ik ben toch weer benieuwd wat erin gaat zitten. Hoe vond je het om te doen, Sam? Nou, ik vond het hartstikke leuk. Het valt een klein beetje tegen met wat ik hier allemaal zie staan. Ja, maar dat is wat ik zeg. Niet goed is geen geld teruggarantie. Ja, dat klopt helemaal. Ja goed, wie weet had er een iPad mini in gezeten of een iPhone 8. Maar ja, dan denk ik bij mezelf, dat laat je toch niet liggen, dat ga je toch ophalen. Wat is je lievelings van alles? Nou, dan is het toch de brushwasher. Nee, lievelings van alles, dan is het toch, ja, ik vind dit een leuk ding. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer maar weer. Heb jij ooit ook al een pakket besteld? Laat me weten wat jij erin had zitten. Zat er wel iets in wat heel leuk was? Laat het ook even weten, want ik ben heel erg benieuwd. Hier zit vulling in, moet je voelen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer maar weer. Doei! Doei! Nou Suus, wat vind je ervan? Zeg even gedag, hallo!